Yo, je loopt nu naar de pasbus toe. Als het goed is, krijg ik vandaag 4 bougies binnen. Ik zal ze daar ook wel laten zien waarom ik nieuwe bougies gekocht heb. Want mijn auto, de Volvo, loopt echt helemaal kont. Dus ik ga kijken als ik de bougies vervang wat er dan aan de hand is. Ik weet niet wanneer de beurt was geweest voordat ik hem gekocht had. Maar zelf heb ik er al 12.000 kilometer mee gereden. Dus op zich mag dat ook wel een keer. Want de bougies die ik nu gekocht heb, kunnen ook maar van 15 of zo. Godverdomme, ze zijn niet bezorgd. Nou, in ieder geval, ik ga wachten tot ze wel binnenkomen. Over die Volvo gesproken. Ik heb ooit al eens gezegd dat ik dat ding wou verkopen. Had ik misschien niet meteen helemaal moeten zeggen, want eigenlijk is hij best wel handig. En zelfs voor een goede prijs doe ik hem nu eigenlijk mijn moeite weg. Ook al loopt hij helemaal kut, maar dat komt wel goed. Dus ik denk dat het verstandiger is om dat ding te houden, dat ik een fatsoenlijke daily heb in plaats van dat ik weer zo'n hok koop als een auto. Even kijken of ik kan laten zien dat hij kut loopt. Nou, hij is nu echt hartstikke koud. Wacht even. You know, contact in. Hij zegt dat het buiten 12 graden is. Met koud weer had hij er ook al iets meer moeite mee, merkte ik. Nou, maar hij slaat wel normaal aan. Maar nu heeft hij dus een koude start, dus dan gaat hij stationair wat hoger lopen, denk ik. Maar ik moet eigenlijk even wachten tot hij op temperatuur is. Want elke keer, dat is automaat zeg maar, dus als ik bij het stoplicht sta, dan doe ik gewoon mijn poort op de rem. Elke keer als ik dat doe, als hij zeg maar in de versnelling staat, maar wel met de rem erop, of ik weet niet wat die bak dan doet, of hij aan het rijden staat ofzo. Hou je bek! Dan stottert hij als een gek en dan lijkt hij elke keer net niet af te slaan. En of hij even misfires ofzo, of hij slaat een cilinder over, ik weet niet wat hij doet, maar nu loopt hij nog normaal. Ik ga eens even onder de motorkap kijken. Ik denk niet dat ik er veel wijzer van word, maar dan lijkt het net alsof ik er wat van weet. Er komt al aan zand aan, gek. Oh, er zit echt overal trek. Is het slecht als er allemaal zand op zit? Of kan hij dat tegen? Nou, hij is nog steeds niet op temperatuur, maar kijk, nu loopt hij goed. Wat nou als ik ga rijden? Misschien merk je het dan. Ik zet hem nu in de D, met de rem erop. Oh, dat doet hij ook normaal. Soms laag in toeren als ik wegtrek, dan heeft hij ook aids. Dan gaat hij helemaal gek doen. Oké, maar nu ga ik toch aan het diagnostiseren ben, ga ik hem even warm rijden, want nu snap ik het echt helemaal niet meer. Nou, hij is nu op temperatuur als het goed is. Nu wil ik even zien of hij het doet of niet. Want het is wel iets warmer dan dat het de afgelopen dagen was, dus daar kan het ook mee te maken hebben. Gaan we eens even stilzetten. Ja, godverdomme. Nu merk je er niks aan. Ik snap er echt geen reet van, jongen. Hij deed het! Hij heeft nog steeds gewoon flink autisme. Je ziet het ook aan de toeren tellen. Hij deed het net. Eén keer, toen kakte hij in. Kijk, nu doet hij het. Ik weet niet of dat te vernemen was op camera. Maar als je in die auto zit, jongen. Doen, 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 doen. Ik zag net een PostNL-busje. Als hij nu mijn pakketje niet heeft, dan word ik boos. Niet bezorgd. Nu ben ik heel erg boos. Hallo. We zijn onderweg naar Kampen. Anderhalf uur verderop, Dirk. Jij bent vandaag 18 geworden. Ja. En dan moet er natuurlijk direct een auto komen. De Fiat is gesneuveld. Ja, die is afgekeurd. Nu gaan we naar Kampen. Mooie autootje zoeken. Ja. Nou, mooi. Ik heb gisteren nog helemaal opgenomen dat mijn Volvo kut liep. Nu zitten we op de snelweg naar Kampen. Nou, daar staan we dan. Dirk moest direct tanken, want de auto is netjes met een lege tank afgeleverd. Dit is hem. De komende 10 maanden gaat hij er waarschijnlijk mee rijden, want de volgende APK, dat wordt lastig. 950 euro? Oh, 930 zelf. Hij heeft airco en een trekhaak, dat is al heel bijzonder. Buiten de schimmel in het hemeltje. Maar op zich, hij heeft nog lange APK, dus het is wel een mooie auto om in te rijden zo lang. Oh, beetje snelwegshots maken van de eerste kilometers. Dirk zei dat hij heel fijn reed. Maar nee, hij was er echt tevreden over. Maar meneer van de autowinkel, die wou er niks van af laten lullen. Ja, 15 uiteindelijk. Hij vond dat die strak 1000 waard was. Nou, ik snap dat het een soort van liefhebbersauto is, maar ik bedoel, als een auto zo verroest is, hoe kun je dan tegen je klanten zeggen dat hij de APK door gaat komen zonder werk? Dat zei hij. Ja, nu kijk er langs. Haha, even gas bij. Hier, dikke rijdende shots. Wauw. Ik ga even een momentje nemen om het rijgedrag van deze Civic bestuurder vast te leggen. Hij haalt me zojuist via rechts in. Ik flits een keer met mijn lampen van, joh, jij bent een Donnie. Vervolgens gaat hij mijn brake checken. TPNN71. Dankjewel vriend, je maakt Nederland weer een stukje beter. Er komt een beetje schimmel in. Er ligt water achterin. Ja. Oh, dan moet je snel eruit halen. Ja. Daar had ik toen met de auto heen nog, toen was de kast de boren eruit gerold. Hé, hey, ik hoor een sirene. Wat is het? Ambulance, oh dat is jammer. Daarbij dacht ik wel aan, als ik zoiets als net nou op de dashcam had staan, had ik veel betere context kunnen geven. Hier zo in mijn klepje, er zit een dashcam in.
Die kan ik hier voor op mijn raam plakken. Dat wil ik eigenlijk al heel lang doen. Alleen ik kan geen kabeltje vinden voor dat ding, want het is echt zo'n 20 euro ding van de Action. Ik kan erop filmen.